Wilhelmske, wat dansen ik toch gek. Kijk nou toch eens uit, dat ik weg ben nog ontdekt. Wilhelmske, doe toch niet zo raar. Schijn nou toch eens uit en hou eens op met dat geplaat. Wilhelmske. Hey, Royse haas, kom dan op een vierste. Dansen en springen, draaien niet rond. Hey, Royse haas, kom dan op een vierste. Kijk niet te gleuren, kom schudden eens met een kont. Hey, Royse haas, kom dan op een vierste. Dansen en springen, draaien niet rond. Hey, Royse haas, kom dan op een vierste. Kijk niet te gleuren, kom schudden eens met een kont. Hier gaan we weg bij het hazen. Met de broeders van Amour. Ze laten weer lachen. Swingen op de hazenrol. Weg met die tafels en die stoelen. Pak mekaar eens bij de hand. En we zullen nou wel leiden. Samen door het hazenland. Weg met die tafels en die stoelen. Pak mekaar eens bij de hand. En we zullen nou wel leiden. Samen door het hazenland. Laat maar gaan met vastelavond. Eskeleppo in de nest. Laat maar gaan met vastelavond. Eskeleppo, dat vinden het best. Welkom en bienvenue, welkom. Haha, een vreemde, étranger, het spuur. Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Fijn dat je hier ziet, blijven resten steen. Welkom en bienvenue, welkom. Bij Circus Muk, bij Circus Muk, bij Circus Muk. Ja, bierhazen en bierhazinnen van Rooij. Heel hartelijk welkom bij Circus Muk 2018. Wij zijn hier net begonnen met de allerkleinste artiesten vanavond. Geef ze nog een groot applaus als eigen kindergarten. Ja, de tenten van het circus zien we opgebouwd, hè. Want het is bijna vastelavond. En dat betekent dat Circus Muk al sinds 1949 hier die tenten weer opslaat. En dat circus, dat is bijna compleet. De muziek die speelt, maar het decor is nog een klein beetje leeg. En daarom vraag ik een goed applaus, omdat de decor is aan te kleden. Hier zien de kerels van de Raad van 11.
Ja, en als die kels erbij zien, dan halen we ook de 3 hoofdrolspelers van dit jaar ermee. Haal ze binnen met weer een woensdagavond applaus. Adjudant Leon. En vanaf de andere kant van de showtrap, adjudant Jules. En dan maken we hier dat middenpad vrij, want als het goed is, komt hij door die rode gordijn aanhuppelen, stuteren of pompen. Je ziet het wel, hier is onze nieuwe prins, Prins Roel de Tweede. Ja, en wat we iedere keer doen als Muk begint, is ook eens kijken of er een aantal zusterverenigingen vanuit de Vorstenraad hier zien. Eens even kijken wie vanavond de Joel Contest gaat winnen. Laten we eens huren, want ik zeg welkom tegen de IJsselsteinse Pielreuzen met Vorst Martijn en Prins Jelle. Eens even kijken. Ik zeg goedenavond tegen de Keivers uit Smachtholtes met Vorst Steef en Prins Johan. Ik zeg ook goedenavond tegen de Spurriemek uit Oelderen met Vorst Job en Prins Toffel. En ik zeg goedenavond tegen de Walsumse Wienbulen met Vorst Mark en Prins Tjus. Ja, het is volle bak er bovendien. Hartstikke fijn dat jullie er ziet. En wij hopen dat jullie hier gaat genieten van een prachtig programma. Kels van der Raad, lief trio, zoek op plek op, want dan gaan we hier starten met een circus. Een mooie puinhoop hebben ze er weer van gemaakt, hè jongens. Hebben er nog meer? Ah, die doen er straks zeker, hè, als die 2 LVK-finalistjes hier de bühne opkomen. Ja, maar die komen straks. Hey mensen, je hebt het misschien al gezien. We hebben 2 prachtige showtrappen dit jaar. Ons hele programma staat een beetje in het teken van de showbusiness. Hè? De glitter en de glamour. De pracht en de praal. Mooie decors, kostuums. Nou, heeft u toch wat overdreven? Had beter wat panlatten kunnen kopen voor de daklozen. Nou ja, ik heb bedacht om even die glitter en glamour neer te zetten, maar niet iedereen is het er meteen zo te zien. Ik wens jullie in ieder geval een fantastische avond. Heel veel schik allemaal. Het is weer Circus Muk 2018. Het is niet meer wat het geweest is. Ander decor, al die dansgroepen. Dat is toch geen dans. Eén groep is meer dan genoeg. In 1978, toen werd er pas gedanst. Toen was er nog echte muziek. Minnemuziek. Ook Koos zakken af. Maak er dan wat van. Kom dans en zing. Want dat helpt ook beestig jong. Chef, afblijven. Wat is nou Venray zonder Brugske? Wat is nou Venray zonder Blad? Wat is nou Venray zonder Maar ja, zie je alweer op vakantie geweest? Of is dat Pietersmink? Venray zonder Pilhaas. Wat is nou Venray zonder naam? Och, laat het altijd zo maar blijven. Ja, Venray blijven, geen zo maar.
man, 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 man. Gij ziet mijn engelke, mijn lief klein engelke. Want als ik droom, dan droom ik alweer maar van al. Gij ziet mijn pielhesje, mijn lief klein pielhesje. Want als ik droom, ja dan droom ik van al. Goddomme zeg, zoveel volk hebben wij bij de kerststal nog niet gehad. Hoe komt de geen nou aan die keukens in nou warm? Keukens in nou warm, keukens in nou warm. Hoe komt de geen nou aan die keukens in nou warm? Die keukens in nou warm. Kijk nou toch uit, wat doet er nou toch het veld? Oh, het veld. Dat is trouwens geen nummer van Pierre Piepers, maar van de Trendsetters. Commissie, kom eens even naar voren, want hier ruimt en rommelen ze op. Vooral dat kleine chef Keizers hier. Pierlazen, Pierlezinnen. Dit waren de vette Zimajoretten. Ja, Pierlazen, Pierlezinnen. Showbiz. Muziek. Muziek en het circus, die zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. En ik neem jullie met naar de eind jaren 80, misschien begin jaren 90. Misschien herkende het winkelke nog wel. We gaan een beetje terug naar de tijd van Henny Huisman, de mini-playback show. Weet je wat? Kom maar eens met in mine... Winkel! Ja, en als ik in mijn winkel zie, dan gaat er één ding gebeuren. Fantastische artiesten die komen optreden, Pierlazen en Pierlezinnen. Eens even kijken wie er als eerste in mijn winkel komen. Oh, kijk eens. Kom erin, kom erin. High five. Hop, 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 hop. Oh, gezellig. Kom er eens ergens dichterbij, jongens. Vertel me eens. Jullie ziet me de mooie groepje, maar wat willen jullie eigenlijk gaan doen? Het zootje. Het zootje? Het zootje uit Bletterswijk. Ho, ho, ouwe, het is Bletterswijk. Oh ja, Bletterswijk. Sorry. Hé, hey, maar het zootje uit Bletterswijk, die zien toch met 4 kels en 1 vrouw. En ik zie hier 4 kels en 2 vrouwen. Ik als meester, dan kan ik die man eens een beetje oud maken. Ik denk dat dat wel nodig is bij het zootje. Hé, hey, maar dan gaan we eens even kijken of ik wat klier heb, zodat jullie nog echter op het zootje niet... Oh, wacht eens even, kijk hier. Volgens mij heb ik hier de echte klier van het zootje. Dan geef ik die nou. Kijk eens, jongens. Nou, deze voor O, deze voor O en deze voor O. En geen goed schminken, hè. Maak ze goed uit. Jongens en meisjes, veel succes. Goedenavond mensen! Zien we de klaver? Ja, oké. Zoete shows, de gezelligste band van Mark. Hey. Dus we gaan allemaal gezellig weer doen, oké? Met een zootje! Hey! Langzaam, langzaam gaan we het weer opzetten. Wisters gaan niet wat mee overkwam. Leek verliefdheid, waar moet ik op letten? Maar ik kwam toch gar niet op de naam. Want gevoelig is het zeker. En de Belgen merkt het overal. En het stekt zo weer van binnen. Het gevoel van de carnaval. Allemaal mee doen, kijk! Wat een gevoel, wat ik voel, ja voel ik geen dag. Wat een gevoel, wat ik voel, ik liep wel in de shop. Wat een gevoel, wat ik voel, hier wil ik nooit vanaf. Wat een gevoel, wat ik voel, is vast een open. Allah. Hey! Hey! Dan even allemaal zakken, ja? Ja. Oké, die zitten al, ja. Oké. Wat een gevoel, wat ik voel, ja voel ik geen dag. Wat een gevoel, wat ik voel, ik liep wel in de stad. Wat een gevoel, wat ik voel, hier wil ik nooit vanaf. Wat een
gevoel wat ik voelde vastelavond. Allah. Hey! Oelala! Hoppa! Hey! Dames en heren, namens een zootje een heel gezellige avond. Misschien tot een andere keer, oké. Dankjewel! Hey! Eens even kijken, waar blijven ze? Waar blijven? Ach, kijk eens hier. Kijk eens, kom eens hier, knappe kels. Hey, high five. Hey, hi, hey, ho. Zo, hey mannen, welkom in mijn winkel. Vertel eens, wat willen jullie gaan doen? Wij willen Gen 4 naspelen. Gen 4? 1, 2, 3, 4. Gen 4 is maar met z'n drieën. G, wat Ruud. Ruud. Zo, daar hebben we mooi opgelost, hè jongens. Hebben jullie er een beetje zin in? Ja. Zullen we eens even kijken of we mooie pekjes voor jullie hebben? Oh, wacht even. Oh, hier. Ga eens aan de kant. Volgens mij heb ik hier de echte jassen van de jongens van Gen 4. Alsjeblieft. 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 Ik denk dat we ze wel een klein beetje moeten innemen, maar verder komt dat geld goed. Succes! Hey! Hey! Goedenavond, maar klappen lekker met de gaan wij! Hey! Hey! Vol van geluk, ja, dat het iedereen. Geen wet van tevoren die wat het zal zien. We leggen het dan, ja, dan willen we nog hier. En als je gaat zoeken, dan vinden we het hier. Wij drinken geen uurloosbron van geluk. Vul dus de glaas, maar lekkerder. Wij drinken geen uurloosbron van geluk. Meer hoef ik niet, leg me de zak. Of zie je geen al op voor weg is ze echt. Dan werd er beslist, dit is mee. Alles weg. We drinken geen uurloosbron van geluk. Vul dus de glaas, maar lekkerder. We drinken geen uurloosbron van geluk. Vul dus de glaas, maar lekkerder. We drinken geen uurloosbron van geluk. Meer hoef ik niet, leg me de zak. Meer hoef ik niet, lekker op me. Hey! Dankjewel! Ja, zo voelde we helemaal Henny Huisman met dat muziekje. Dankjewel, Maurice. Ja, Pielhazen, dat waren als liedjes nummer 4 en 3 van de CD. Dat waren Het Zootje met het Gevoel en Gen 4 met Bron van Geluk. Nou, daar hebben we ook een bron van geluk. Wat we nog gaan doen? Zie dat dan alweer vies smerig ding dat je ziet. Zeg, kun ik hem even aanvatten? Zeg, luister eens even. Oh ja? Wij proberen hier een beetje een glitter- en glamour programma te maken. Dus het is nou de tweede keer dat je me hier een beetje in de reden valt. Weet je wat we doen? Is dat vanavond? Jij krijgt hier nou een paar minuten. Dan doe je ook ding. Maar daarna wil ik ook niet meer zien. Heb ik ook zo druk gedacht toen ik hem zag bij Omroep Venray. Nog één keer wat ding doen en dan ga ik ook maar weg. God. Ah. Hey.
Het hiel is het Gouwburgplein straks afgestreund. En dan heb ik ageren hier in een container. Met hopelijk wat eten in, maar het zouden we niet, want de chauffeur van de ganzenwinkel is me nog wel 4 dagen op een realveur geweest. Zie je? Weer Hey, kijk. Hey. Aan de kant blijven plekken van de mayonaise. Ik zeg maar al, het gewerkt met een hele kel, al is het nog maar voor zo'n stukje frikandel. En onderhand dat ik hem eet, denk ik van, had dit ding eigenlijk niet in een groene bak moeten liggen? Want vorige week dan vond ik nog een groene in de griezenbak. Snuift hem maar op. Ja, het is niet meer handig om nog aan eten te komen. Zeg, toen ik nog samen woonde met mijn vrouw, toen was het allemaal wat handiger. Zeg, want ik deed meestal koken, want mijn vrouw moest veel werken. Die werkte overdag op kantoor en 's avonds nog eens op mijn zenuwen. En als het dan de beurt aan was om te koken, dan was alles koud, alles. Alleen de motorkap van een auto niet. Zeg, ik probeerde er tenminste nog altijd wat van te maken. Als mijn vrouw thuis kwam, had ik eerst de tafel gedekt. Daarna de babysit. Nu is gebracht. De haard en de kaarsen aan. En echt 5 gangen diner. 1 pizza en 4 flessen bier. En dan zei hij van mij weer, je hebt een probleem met alcohol. Ik zeg, ik heb geen problemen met alcohol. Ik zeg, ik heb als probleem als ik zonder alcohol zit. Ik zeg, en trouwens, dit is maar net hoe dat je bekijkt. Ik zeg, want ten ene zet, het glas is half vol. En dan andere, dat klopt. Mensen met vandaag, dan laat het geheugen ons allemaal wel eens in de steek. En let ook menigeen van jullie van zattigheid in de beek. Maar komt er een tegen, s'avonds op straat, en al doet hij dan wat raar, geef hem dan wat te eten, want misschien ben ik het wel. Is raar. Ik zie het al, ik heb voor vanavond weer een nee-doers. Die is veel mooier als die van mij. Isn't it rich? Are we a pair? I thought that you'd want what I want. Sorry, my dear. But where are the clouds? Send in the clouds. Don't bother, they're here. Isn't it rich? Isn't it queer? Losing my timing this late in my career.
Next step, front to the hand. Lead with the hip, follow through. Up, down, feel the brace. Elbow right hand point. Ja, Pierhazen en Pierlazinnen, wij hebben net kunnen genieten van een schitterende dans van de dames van Danshuis Venray onder leiding van Mirna van Rens. En daarvoor hebben wij genoten van een geweldige buut. Een buut van een kel uit de hei. En hij staat nog hier in de coulissen en ik ga hem er nog hier lekker bij halen. Theo Nelle komt er eens bij. 1,5 week geleden de derde plaats bij de Limburgse buitenkampioenschappen. Ja, en dat heeft een Theo toch mooi gedaan. Ja, en dan gaan we toch, Theo, als je dat niet erg vindt, gaan we hier met glitter en glamour weer verder. Glitter en glamour, moet eens luisteren, uit IJsselstein. Ja, dat zien ze weer. Wat hier achter mij staan klaar, Pierhazen en Pierlazinnen, maar natuurlijk ook Pierreuzen, john@wim.tl. Veel plezier! Mijn god, wat was het weer een jaar vol vette shit. Shit! Natuurlijk waren ook mooie dingen, dingen waar de lol in zit. Je moest eens weten, wat er dit jaar is gebeurd. De Brexit door staat iedere week vol van in de krant. Gelukkig zien wij horst verlost van dat enge land. Een hotel in Leunen kwam niet door de politieke molen. Maar Harry Mos en Hoeks, dat zien geen tegenpolen. Met Merkel is in Duitsland nou alweer een vrouw de baas. Bij ons is dat al eeuwen zo in ieder huis helaas. Nou ben je alweer te laat dus. Sorry. Weten, je moest eens weten, wat er dit jaar is gebeurd. En Venray werd steeds groener en het kost geen geld zo waard. En niet alleen met buurmenstruc, maar zelfs het trottoir. Langs de snelweg door weer menig boom te veel geveld. Zelden kunt het verwachten
dat Harry Mos zich het vertelt. Gebouwen slopen, P. van Gogh, die klus die werd geklaard. Dat stukje Vendruid alweer vroeger meer vergek verklaard. Koekoek. Wie het je moest eens weten wat er dit jaar is gebeurd. Is vrouwenvoetbal populair met van die strakke lijven? Dus voetballen ons mannen nou als een stelletje wijven. Gordon ze gaan trouwen als de camera volop draait. 2 miljoen kijkers het hij nou tegelijk genaaid. Ongewenste intimiteit, wanneer gaat het te ver? Als de dierenarts de poes behandelt van een filmster. Hashtag MeToo. Wie het je moest eens weten wat er dit jaar is gebeurd. Het trio is al weken uit. Vos ropt en schijt er bijna uit. Circus Muk, wij zien erbij. En John en Twip.nl, tja. Ja, dat zien wij. Pielhaas en pielhazin, geniet van elke dag. Want met een goed humeur, vergeten elke sleur. Maar leven vies als een beest. En doe maar gek, doe de bier. Je zult het weten, als wij maar weten. We laten weten wat hier is gebeurd. Goedenavond, vastenavondsvierders van Holtes en omstreken. Wij gaan er vanavond met Ollie samen een gezellige avond van maken. Dat terwijl er in de wereld om ons heen van alles mis is. Toch is er één ding in de wereld wat in de loop der tijd nooit zal veranderen. Dat is de liefde. En de romantiek. Nou Wim, nee, ik vind 50 jaar nog de vlam in de piep, hè, jong. Doe het normaal. De vlam in de piep. Ik wil op Marion laatst nog zeggen, dat was meer een afgestreken luciferke. Hé, maar het verandert wel, hè. Vorige week nog vroeg mijn vrouw Wendy en mij... Hey Ed, ik heb eens even op zitten letten, hoor. En die 9 buren die erachter zijn komen wonen... Elke morgen, als die kerel nog naar zijn werk te goed wordt... dan geeft hij zijn vrouw een kusje. Waarom doe jij dat eigenlijk niet? Ik zeg, ja, ik ken die vrouw toch gaan niet? Ja, moet dat dan? Ja, niet per se, hè, want bij liefde op het eerste gezicht, dat gaat eigenlijk ook vanzelf. En daar gaat het volgende liedje over. Luister maar eens. Kom maar allemaal met. Moet van links naar rechts. In Venray zag ik er staan, zo jong, zo knap en frivol. Haar kleedje dat stond er verrekkens mooi, ja ik waande mee echt in Tirol. Haar haar was pikzwart en haar tanden sneeuwwit, haar ogen zo blauw als de zee. Toch was er nog iets wat ik veel mooier vond en dat was haar decolleté. Het is als te mooi om echt woord te zien. Ik sterf zo wat van geluk. Ik ga met haar dansen 3 dagen in stuk. Zoiets moois, dat zie je niet deur. Maar als je dan 's morgens weer wakker werd met oude kater, never poes.
misschien uw ogen kent er niet terug, maar gaat samen toch onder de doos. Er is mijn goed eraf, zelfs de geur is niet meer als ik lekker weer aan de reuk. Er huis in ook gries en niet meer pikzwart, verrekt, het was maar een breuk. Ik kijk op de plaats van het decolleté, alleen dat zit er nou niet. Dus kijk ik wat lekker, ik weet niet wat ik zie, staan de puntjes niet meer op de i. Er spoedjes in busjes, er vel was gekreukt, ja het leek net een heel oude krant. Er prachtige tand, ja die hij ze nog wel, ze stond er mooi op de rand. Het was ook te mooi om echt woord te zien. Ik sterf zo wat van verdriet. Ik trek mij gewoon en ik nijd aan de ruut, zodat ze mij nooit meer zien. Ik gooi gewoon naar onder en wil heel snel weg, maar de koffie dan is al gezet. Uit goed fatsoen schuif ik dan toch maar aan en haar dochter die kwam net uit bed. Die dochter die zei, we hebben samen gedanst en ik hoop dat je dat toch nog weet. Want je had flink gezopen en ook toen vergist en gekroop bij ons moeders in bed. Het sneeuwwitte tand en het decolleté, prachtig zoals in het begin. Maar schoonheid van binnen, dat draait alles om, want de rest zit er toch maar omheen. Ja, de rest zit er toch maar omheen. Ja, schoonheid, dat zit van binnen en dat draait alles om. Dat is een LP zeker, hè? Dat draait ook alles om hetzelfde getje. Ah, dat is toch niks mooiers. Als de eerste liefde, hè. En dan gaat u uiteindelijk trouwen. En is het huisje, boompje, beestje. En dan denkt je dat je alles hebt. En dan wil de vrouw ineens ook nog op vakantie. En dan zeg ik, waarom dat? Dus hebben we toch alles. Zij doet de boodschappen, ze kookt, ze doet de afwas. En als ze dan op vakantie gaat, dan moet ik dat ineens gaan doen. Hé, en dan wil ze nog helemaal voor naar Spanje. Dat is 1500 kilometer rijden met een auto. Ja, dan gaat het toch met de vlieger? Man, dat is toch even goed 1500 kilometer? Hey, Wim. Jongen, relax even. Doe dat nou maar gewoon en ontspan je. Olé. Een dagelijkse sleur wat te vergeten. En middenstandje gewoon weer naar Spanje toe. Olé! Nou, 10 dagen lang alleen paella eten. De trammelantos begossen in de boek. Oh jee! In Spaanse pepers heb ik mee vergist. Mijn been is hier nog nooit zo bruin geweest. Sunday! De koffers werden weer gepakt. We gaan weer naar Spanje. De auto werd weer volgepakt. We gaan weer naar Spanje. Mijn vrouw die laat niet hier in thuis. We gaan weer naar Spanje. Mijn liefste trek ook aan ons huis.
weg. Bij de mooie strand in Spanje aangekomen, de zwembox vergeten, die leider in de tent. Oh nee! Mijn klieren dus maar allemaal uitgetrokken, want er is niemand die mij hier herkent. Atje! In sloop gevallen op dat Spaanse strand, mijn castrietten zullen maar gebrand. De koffers werden weer gepakt en wij gaan weer naar Spanje. De auto werd weer volgepakt en wij gaan weer naar Spanje. Mijn vrouw die laat niet meer iets thuis en wij gaan weer naar Spanje. Haar liefste trek ook aan ons huis en wij gaan maar 10 dagen weg. En zo zat ik met mijn zaakje in mijn naki. Ik had geluk, het had niemand gezien. Ik zocht in al die hostes weer mijn klieren bestemd en die vroeg duurde het geen pijn. Hallo! En toen ze riep, hey buurman, alles kids, kwam net zo velleke tussen de rits. De koffers werden weer gepakt, wij gaan weer naar Spanje. De auto werd weer volgepakt en wij gaan weer naar Spanje. Mijn vrouw die laat niet meer iets thuis en wij gaan weer naar Spanje. Het liefste trek ook aan ons huis en wij gaan maar 10 dagen weg. De koffers werden weer gepakt en wij gaan weer naar Spanje. De auto werd weer volgepakt en wij gaan weer naar Spanje. Mijn vrouw die laat niet meer iets thuis en wij gaan weer naar Spanje. Het liefste trek ook aan ons huis en wij gaan maar 10 dagen weg. Atje! Nou, dames en heren, weet je wat ik het allermooiste vind van vakantie? Dat is het thuiskomen. Want als we dan eenmaal weer thuis zien van vakantie, dan gaan we ons opmaken voor de carnaval. En wat is nou carnaval zonder muziek, denken wij dan bij je zeggen? Ja, dat is als een vorst zonder veren. Ja, en als een trio zonder muts. Ja, en daarom hebben wij het geweldige idee opgepakt. We willen als club een joekskapel op te gaan richten. We missen echter 1 instrument en dat is de triangel. Dus we zijn op zoek naar een triangelist. En omdat het oog ook nog wat moet hebben, zijn we op zoek naar een prachtige vrouw die ook nog triangel kan spelen. Dus, als alle prachtige vrouwen in de zaal nou eens even opstaan. Ja, het lijkt wel of Holtes en Ulrich hier tegelijk zien. Dat gaat hem niet werken, Wim. Ik denk dat we dat toch anders moeten doen. Dit gaan we anders doen. Als nou eens alle kels gaan staan die vinden dat ze een prachtige vrouw hebben. Ben ik keuze uit of niet? Ja, ik zit ook te kijken, maar... Hey, hier links en rechts achter de coulissen, hey, dat is een vrolijk zat. Ja, dat is mooi, hè? Heb je Hey, die gezien? vrouwen van de commissie Mac, die zien wel allemaal gaan staan. Dat moeten dus prachtige vrouwen zien. Dus als alle vrouwen van de commissie Mac nou eens even het podium opkomen. Alle Anoukjes en Hannekes en... Ja, als weer een lang programma, jongens. Regisseur, Roy, ga je het voor het zeggen, hè? Laat ze even komen. Kom maar, Manon. Even allemaal.
Met z'n allen vult het toch wel met. Kom maar even erbij. Kijk hier eens. Kijk eens. Potverdorie. Hey. Zien dat nou geen prachtige vrouwlie? Ja. Dat klopt. Complimenten voor de griem, hè? Ja. Je hoeft niet naar Specsavers, dat zie ik wel. Hé, maar er is er één bij, die is er van dit jaar voor het eerst bij. En dat is Manon. Hé, ik blijf de rest eens even allemaal hier. Ja, even niet weglopen. Ik heb nog nooit meegemaakt dat vrouwlie bij mij wegloopt. Manon is er voor het eerst bij. En omdat jij er voor het eerste jaar bij zit, moet jij bij ons triangel gaan spelen. Maar, weet je het als muzikant, hoe moeilijk dat het is als je voor het eerste jaar muziek gaat maken op zo'n groot podium. En dan is er één mechje bij die komt naar ieder optreden. Nou, Stoe van Zee, ik ook een keer triangel bij jullie mogen spelen. Dus Anouk, hebben we besloten dat we vandaag dat met 2 man gaan doen. De rest die mogen weer naar achter. En Manon en Anouk, die gaan samen triangel spelen bij ons. Maar we hebben... Even zwaard. Oh. Manon, jij krijgt het stukje. En jij, Anouk, jij mag de triangel vasthouden. Dit werd ook een moment van glorie. Dit is de weg naar eeuwige roem. Gaat even bij de microfoon staan, ja? Zo. Wel niet als een boerentrim, maar gewoon als een meisje zo recht. En dan, ja? Een beetje schouders eraan. En een beetje over rechter schouder, een beetje zanikie, zo, ja? En dan doe ik er daar op staan, ja? We hebben wel een probleem. We hebben maar 1 huutje voor het mooie snoetje. Maar... Oké, dan doen we het vandaag met 1 huutje en 1 muts. Het is op zich, mechjes, is wat serieus. Hè? Oh. Het is heel gemakkelijk. We beginnen met een walsje. Dat is gewoon 4 tellen in de maat en ik heb hem dan al goed. Wij heten alweer welkom bij ons Sneeuwskapel. Wij zien er heel erg lief uit, zo strak nog in het vel. Begin nou maar te spullen, al weten wij niet waar. Dan vinden we het wat voor geluk, tegelijk met ons weer klaar. Manon die speelt triangel bij een Sneeuwskapel. Ze speelt van mij te langzaam. Ook dus net te snel. Ze speelt niet altijd in de maat, maar verder gaat het wel. Maar Manon blijft gewoon Manon, zo strak nog in het vel. Ze speelt wat druk dan hebben, toch werden wij niet kwaad. Want het ze flink is open, speelt ze meestal in de maat. Ze doet wel altijd goed haar best, en als ze zich vergist, dan schijnen wij er gewoon weer uit. En dat was Manon, de solist. Ja, Manon, dit is ook een moment. Gaat door. Is dat nog niet geweldig, dames en heren? Echt waar. Dat is ook geweldig dat ze nou zo spontaan een staande ovatie krijgt. Kijk eens erboven, gaan alle staan hieronder, ook host. Ja, en ook voor de vasthoogster, hè. Ja, en nou jullie toch allemaal staan. Pak elkaar even in de arm. En dan gaan we even lekker met z'n allen sjonkelen. En Leon, daar zet hem in.
in het vel. Ze is vanaf vandaag en bij een zoekskapel. Het is toch prachtig mooi dat zij dat doet. En schijnt tegelijk met ons en hoe dadelijk uit. Ja, prachtig toch. Dames, dankjewel. Dankjewel. Die begeleider rijken wel van het podium af. Jullie vinden de weg wel, hè? Ja, die komen dukkelen. Hey, we gaan nou afsluiten met ons laatste nummer. Jongen. Wat doe ik altijd, man? Wat? Ja, afsluiten met een laatste nummertje. Ja, dat zei ik net. We gaan afsluiten met ons laatste nummertje. En dat is Eeuwig Zund. Op een dag werd ik geboren en langzaam werd ik goed. Hoe kunt er dan een dag? En ja, dan gaat het dood. Daartussen met een leven en geven wat je kunt. Je moet dat niet vergeten, want dat is eeuwig zin. Maar de vaste avond samen, dat is mooi. 3 dagen lekker feesten, maakt niet uit waar ik daar sta. We genieten dag met dame van de vaste avond samen. Ik heb het al zo druk gezien, gelegd mij in de knieën. Geniet met volle teugen, wat wil je dan nog meer? En soms dan zit het tegen, en soms dan zit het met. Een glas dat half leeg is, en toch nog wat niet zin. Maar de vaste avond samen, dat is mooi. 3 dagen lekker feesten, maakt niet uit waar ik daar sta. We genieten dag met dame van de vaste avond samen. Het leven wordt een leven, neem dat maar van mij aan. Een ander doet dat liever ook, dus neem het er maar van. En zullen dat vergeten, dan krijg je later spijt. Dus vier de vaste avond en zorg dat je geniet. Maar de vaste avond samen, dat is mooi. 3 dagen lekker feesten, maakt niet uit waar ik daar sta. We genieten dag met dame van de vaste avond samen. Op een dag werd ik geboren en langzaam werd ik goed. Hoe kunt er aan de dag? Ja, dan gaat het dood. Daartussen met een leven en jij wel wat je kunt. Je moet dat niet vergeten, want dat is eeuwig stuk. En de vaste avond samen, dat is mooi. 3 dagen lekker feesten, maakt niet uit waar ik daar sta. We genieten dag met dame van de vaste avond samen. Ja, de vaste avond samen, dat is mooi. 3 dagen lekker feesten, maakt niet uit waar ik daar sta. We genieten dag met dame van de vaste samen. Ja, vaste avond. Vastenavond samen. Hey, Buster. Heb ik ook een vrijkeertje voor de keldersavond vanavond? Nee, jongen. Wij ambtenaren, wij krijgen niks voor niks. Ze hebben me net bij de kassa al helemaal niet gekleed. Tja, jongen. Wij van de PNMA's komen overal binnen. En we hebben ook wel recht op een vrijkeertje. Beetje gaatje ontspanning, hè? Nou, ik doe het meer voor mijn gezondheid. Ik kom maar niet van die hoest af. Hé, dan gaan we naar de apotheek. Haal er nog een hoestdrankje? Ja, had ik weer. Alles uitverkocht. Hé, dan moet een laxeermiddel pakken. Een laxeermiddel, Chris? Geloof me, Buster. Na 3 laxeerpillen durf je echt niet meer te hoesten. Jongen.
Mark, bordje. Zeg, Floor, toffe kokkin. Tof hoor, kokkin. Oh. Zeg, Floortje. Ja? Wat vind je van de naam Sauna Club Zwierthart? Oh, tof hoor. Hé, maar Chrisje, ik denk dus te bedoelen, Sweetheart. Wil je mee de sauna in? Zullen we dat bedoelen? Oh, ik ga me vlug omkleden. Ik ook. Dan zal ik ook maar eens omkleden. Het is maar goed dat ik van alle markten thuis ben. Zeg, Chris. Ja? Gaat een vrouw nooit met naar de sauna? Ja, die werkt nog steeds. Oh, en waar werkt ze dan? Ja, net als jij, op je zenuwen. Maar ik moet wel zeggen, gisteravond thuis iets met de mond. Daar kan elke vent alleen maar van dromen. Oh, en wat deed ze dan? Ze hebben hem eindelijk eens de hele avond dichtgehouden. Nou, Chrisje. Hè? Dat was zeker laatst wel anders, hè? Toen je veel te laat thuis kwam. Hoezo veel te laat? Ik ben altijd op een christelijke tijd thuis. Ik zweer mijn nauwen kapot. Jezus Christus. Oh, ik zwem heel kapot, Chris. Kijk dat Eik. Dat zwet gaat niet. Dan doe ik je. Zeg, Floor. Ja? Zie je binnenkort niet jeurig? Hoezo, heb ik het door van mij? Nou, ik zou je misschien een bus scheerschoen vragen. Nou, dat is helemaal niet tof voor nodig, hoor. Jullie wordt Floor niet spelen. Ah, sorry Frank, Floor. Ik denk, als jij jurk bent, dat Owen Twaai overras met een of ander romantisch reisje. De Malediven of Egypte of Israël. Oh, Israël, dat is wel... Israël? Dat is mooi. Israël? Dat is mooi. Weet je, Anne Thiele is pas naar Israël geweest. Och. Ja. Daar heeft ze trouwens wel wat problemen gehad. Oh, wat dan? Ja, daar is haar vriend plotseling overleden. Oh, man. Ja. Dat is niks. En toen moest ze de keuze maken. Ja. Of begraven in de heilige grond van Jeruzalem. 150 euro. 150 euro. Of terug laten vliegen naar Nederland. 8000 euro. Huh? Ja. Dan werd natuurlijk de heilige grond. Nee. Want heel lang geleden is daar ooit iemand opgestaan na 3 dagen uit zijn graf. Ja. En dat risico, dat wou ze niet nemen. Zeg, Floortje. Ja. Heb ik al verteld dat jij toch wel het allermooiste badjesje hebt? Hè? Ja. Tof hoor. Van de weg gekocht met mijn Twan. 55 euro. En daar komt helemaal niks van af dan? Verrekte vetzak. Is toch kort genoeg zo, man? Hé, Chrisje. Ja? Wat zie jij gaan doen? Ik moet wel in shape blijven, hè? Ze zeggen niet voor niks altijd, het is het lichaam van Christus. Oh, Jezus Christus. Ha, tof, man. Chris, kijk toch, hoe is een eik? Oh, nee, hè? Je probeert zich in de sfeer te werken. Jongen, dat kan toch niet? Een werkende ambtenaar en zwet, dat kan gaan niet. Ach, Chris gaat toch fietsen, man. Fietsen? Doe je dat nog steeds zoveel, Chris? Elke week. Oh. Vorige week naar de ronde gemaakt. Meerselen, IJsteen, over de Rips en via de Vredepiel terug naar Venray. Oh, zo. Chrisje, hè? Vredepeel? Ja. Dat is een mooi dorp, Vredepeel. Daar woont onze bijen- en twitterkoning, Hans Gillissen. Hé, dat klopt. En bij Hans in een hof, een groot bord. Echte hunning, 77 cent. Hunning? Ja. Ik vind het maar niks, hunning. Hoezo niet? Ze is een bijsmaakje aan. Maar 77 cent, dat is geen geld. Was de honing lekker? Ja, ik heb geen idee. Is dat niet een bestelling?
In bestelling, Chris, kom op, man. Ja, dan beide Hansje, dan twittert toch wel die gaanscholke dag over bij je. En hij die zelf met je een bijken. Misschien moeten er wel 30.000 bi bij. 30.000 bi bij? Hé, jongens, wacht even. Die tekst klopt niet helemaal. In de Hallo Venderoy. Ja, kijk, in de Hallo Venderoy, daar staat namelijk... Hé, Chrisje. Kijk, in de Pele Maas, daar staat bij de bi. Maar 30.000 bij. Ah. Huh? Kijk eens, Chris, met een selfie. Nee, hoef ik niet te zien, jongen. Nee. Dat is echt mooi. Nee. Selfie met busser. Daar zit ik mee bezig, man. Ja, maar kijk, Chris. Kijk, hier is een eik. Hé, Chris. Hij zweet nog niet. Wij ambtenaren zweten toch nooit? Floor, me too. Ja. Ik ook. Floor, let op. Dadelijk belt hij de alarmlijn. Dat zal toch niet? Ja, Chris, je belt de alarmlijn niet, jongen. Hé, maar Chris. Dit moet je in de Pele Maas zetten. Dat is pas nees, man. Ach, wij doen het niet aan nepnees, man. Nepnees. Pele Maas. Een en al nepnees. Het enige wat klopt is de datum. Nou. Hé, en wie haalt Hiel Venneroy op de hoogte over die spectaculaire opening van Sauna Club Sweetheart? Het verhaal van Lucien Pieters. Het verhaal van Anne Thiele. Het verhaal van het Polo Hotel. De Rotonde. Het Kunstencentrum. Noem maar op. Nou, wie? Omroep Venray. Ja, en nog een echte ver, jongen. Stop, Kels! Niet doen. Kunstencentrum? Ja, Kunstencentrum. Hé, maar Eik, je doet er toch de financiën, of niet? Ja, ook dat, ja. Nou, en is dat niet ontzettend moeilijk om zo'n afvloeingsregeling te bereiken, hè? Dat is gigantisch moeilijk. Zie je nou? En serieus, 80% van alle ambtenaren, die kan dat ook helemaal niet. 80%, hè? Ja. Maar gelukkig zit ik bij die andere 40%. Hé, Busselman, laat me niet lachen. En dan moet jij dat gedoe rondom die rotonde in Luren ook nog zien te klaren? Wees maar niet bang, jongen. Die zullen binnenkort wel ophouden met lachen daar in Leunen. Ik heb een perfecte oplossing gevonden. Och, wat dan? Ik heb een nieuw verkeersbord ontwikkeld. Verkeersbord? Jazeker. Einde rotonde. Jongen, wat een tunnelvisie heb jij. Hé, maar door in Leunen, hoor, daar hebben ze wel heel veel tegen Polen. Oh, dat klopt, joh. Neem nou het verhaal met dat glasvezelweb, hè. Ja. De ene helft van het web is voor en de andere helft is tegen. Ja. En dan gebruiken ze daar in Leunen, in dit digitale tijdperk, nog steeds spiekbriefjes. Alsof wij ambtenaren niets kunnen onthouden. Ja, maar dat is toch ook zo, Busser? Maar al met al kost het ambtelijk gezeik ons hardwerkende burgers wel veel geld. Maar ik ben aan het bezuinigen geslagen. Och, wat heb je gedaan, Chris? Het abonnement op de Belastingdienst opgezet. Jongen. En ik dacht dat de Pele Maas nog dunner geworden was. Nou, dat kunnen ze van Audi zeggen, Busser. Hé, maar jongens. Wij kregen nog geld terug van de Belastingdienst. En daar heb ik dit maskertje voor gekocht. Oh, kijk eens. Zo? Ja. Oh, Floor. Ja, en? Maar Floor, je lijkt wel een monster. En dat is uitgerekend geen zegt dat, Eik. Ja. Ik kan het nog afwassen.
Hé, maar over monsters gesproken. Kan het zien dat ik vorige week Herman de Blijker heb gezien in Venray? Ja, Herman den Blijker, ja. Dat was bij je pannenkoekenhuis. Hè? Herrie in de keuken van de perstal? Ja. Daar weet ik zelfs niks van. En ook daarbuiten. Ja. Maar de familie Fransen weet er altijd weer zo'n draai aan te geven... dat geluidsoverlast een buurtfeestje wordt. Ja. Ja, maar ik moet wel zeggen, die Ilse heeft wel heel bijzondere pannenkoek op de kaart staan. Ach, stel. Ja, neem nou de Lucien Peters pannenkoek. Is dat een pannenkoek? Ook dat, zeker. Ja. En wat zit erop dan? Kruid? Nee. Dat heeft hij al lang verschoten. Ballen dan? Nee, heeft hij nooit gehad. Oh, wacht, ik weet het. Advocaat. Nee, helaas is het wachtgeld wettelijk vastgesteld. Hé, maar Floor, als je dan toch met modder aan het gooien bent, hè? Ja. Hemels. Het is een pannenkoek met heel veel uien. En een te beuken dus. Ja, precies. Maar ik zal u nog wat vertellen, Busser. Daar stond in een pannenkoek Frank Masmeijer op de kaart. Frank Masmeijer? Wat moet ik me daar dan bij voorstellen? Ja, dat is een Anders Umse. Een Anders Umse? Kom op, Chris. Ja, je begint met een hele hoop witte poeier. En dan werd er beslag opgeleid. Zeg maar, Floor, hè? Ik hoorde van Martijn van der Putten dat hij pas bij jullie geweest was. Martijn van der Putten. Den snotneus wat eten betreft nog niet veel op de harde weg geweest. Ja, inderdaad, ja. De Martijn, die vroeg mij wat caviar was. Oh, heerlijk. Caviar. Eikens van de Steur, lekkere viseikens. Oh. Ja, besteld en dook is er twee, hè? Huh? Ja, één een hart en één een zacht gekookt. Floortje toch. Maar Floor, hè? Martijn zei wel dat jullie hele bijzondere dingen op de kaart hadden staan. Zeker. Ik heb laatst nog een pratende cake gebakken. Een pratende cake? Floor, kom op, man. Super tof, Floor. Waar hadden den nou van gebakken? Van voicemail. Floortje. Hey, maar Christ, hè? Martijn en ik hadden het erover, hè, dat Jan Lonen het zo ontzettend goed doet als loco-burgemeester. Dus dan suggereerde jij dat ik dat ook alweer gemist heb? Ja. Jongen, gek van allemaal. Kijk eens naar de jeugdwerkeloosheid afgelopen jaar. Gigantisch gedaald. Ja. Vind je dat gek? Alle Tielen hebben een baan gekregen. Rechtstreeks uit de ballenbak. Ik ben eigenlijk wel een beetje klaar met den Busserman. Ja? Dat gezeik elke keer. Ik werk met de roepenschroepers, ik heb het veel te druk, ik heb veel te weinig slaap en dan een gezeik eroverheen. Maar jong. Weet je, Floor? Ja? Ik heb niet veel slaap nodig. Niet? Nee, s'nachts een uurtje of 4, 5. En overdag, power heb je. Oh, en ook kennende van een uurtje of 4 zeker. Hey, maar al met al hè, doen we de Venray nog helemaal niet zo slecht. We houden den Busser er. Okay. Hey, en we zien Van Duk op de televisie, hè? Televisie? Jazeker. Wat denk je van de zomer? De Big Bang Tour, dat grote wielerspektakel. Ja. En toen Jan van der Ven met zijn PO in actie. Ja, inderdaad. Ja. Hey, en Hans Gillissen als burgemeester, hè? Van Gennep. Ja. Ja. Hey, en laatst nog Lucien Peters. Lucien Peters? Lucien Peters, ja. U welk programma dan? Ja, wat denkt u? Ik vertrek. Dat is een goed plan. Hoor, de sauna wordt gestart. Hé, leuk, dat jullie dan waar. Hey, en we zien jullie heel graag terug in de saunaclub Zwiethart. Zwetsen! Ja, Pierhazen, Pierlezinnen. Dat waren Richard, Frank en Nico van Sauna Club Zwiethart. Het dampt hier nog een goeie. Maar langzaam maar zeker trekken we die sauna ook omhoog en gaan we weer verder met dat glitter- en glamour programma met die showbusiness. Ach, en kijk eens mensen, het is weer zoiets, hè? De playback show zit er weer aan te komen. Dus ik neem jullie weer heel geer met in mine. Winkel? Waar ben ik nou dan terecht gekomen?
Het is je bloedhet. Volgens mij zit ik hier in een seniorensauna. Zullen hier ook mensen zien die willen komen optreden? Hé, knakkers, kom eens even. Wat heb ik hier dan? Kijk hier, er ligt hier wel een pottensauna. Hé, maar Kels, waarom zien jullie hier? Wij wonen samen die twee vulletjes van vuilen nog. Hoe werd met dat liedje altijd zat of hoe is dat? Oh, nee, altijd positief. Oh, altijd positief. Oh. Oh, maar die willen jullie nadoen. Die gaan wij samen op de planken zetten hier, ja. Nou, dat is mooi, want ik heb heel toevallig, moet eens kijken. Hartstikke. Dat zien ze helemaal. Nou. Dat zien ze helemaal. Hè. Nou, ik denk dat jullie nou wel de blitz kunt maken, is het niet? Ik weet dat die petto's wel past. Ja. Wacht eens. Volgens mij moeten we wel aan die kalknagel doen. Nou, gaan we helemaal de blitz maken. Nou, ik zou zeggen, maak ze helemaal gek. Ga nog gang. Goedenavond. Alles positief. Alles positief. Drink aan het glas en het blijft half vol. In een gloeibuik de zon in mijn bol. Voel ik een troon, dan kunt op de lak vasteloven. Er was een dag. Is er grond in, dan maak het maar recht. Het leven is nog lang niet zo slecht. Als het er gewint, wij hijsen de vlak vasteloven. Maak ons een dag. Wij zien positief in ons ganse lied. Wij lachen van oer tot oer. Als lang de wiezers in het gooi. Wij gaan op volle toer. En die wiepjes. Wij zien positief. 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 Lekker positief. En als de laatste druppel niet meer in een emmer past en het was een lavestip, kun de schoten last, dan moeten alle schermen wat nog in nood zit weg met negativiteit. En doe gezellig mee. Wij zien positief. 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 Lekker positief. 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 Lekker positief. Drink aan het glas en het blijft half vol. In een gloeibuik de zon in mijn bol. Voel ik het troon, dan kunt op de lak vasteloven. Gij was een dag. Oh. Nou, dat is wel het er in de sauna. Ik ben benieuwd wat we hier nog meer kunnen beleven. Als Frans van de Pielers heb ik veel gezien. Maar dit beeld zal ik niet snel vergeten. Rieneke, Hubert, wat willen jullie komen doen? Proef maar. Ja, maar dat wil ik wel. Dat had ik nog, klefvast. Klefvast, rustig aan, zo gaan we dat niet doen. Maar proef maar, dat gaan we zo doen. Disney is vrouw, Disney is vrouw. Gaat allemaal vast klaarstaan, zien we niet zo. Succes! Ja, pak maar elkaar even lekker vast. Gewoon eerst even lekker sjoekelen. Ik hang hier in de lucht, tussen hemel en vasteloven. Ik voel me een engel, verlangen naar vastelovens groot. Door het geluid van de stilte, ontzond kleuren die mij behagen. Rap naar beneden, wie het kraagt er wij mee terug waar ik stond. Luchtballon vol confetti, vliegt de ster tot de zonnige branden.
17 gedachten zitten weer. Toch nog even de handen. Op weg naar Merken, we hebben mee in de vlucht vandaag. Een briesje vastelovend, zelfs een tijgerwind doet halla. Op weg naar Merken, we hebben mee. Het is vandaag. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Als de dagen vliegen net zoals wij, tik de titel gaan ons neus voorbij. Met de roze wolk van mij je niet verschiet, is het zaak dat geen urs vandaag geniet. Op weg naar Merken, we hebben mee in de vlucht vandaag. Een briesje vastelovend, zelfs de tijgerwind doet halla. Op weg naar Merken, we blijven mee. Het is vandaag. Wow, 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 wow. Ja, ik ga even proberen of je het goed kent. Met z'n allen, wow, wow. En twee. Ja, wow, wow. Deze twee is dan komende vrijdag in de finale van het LVK. En vanaf... Ja. En ik wou zeggen, we wensen ze natuurlijk heel erg veel succes. Het zal wat stiller op de bühne zien hier vrijdag, want die twee zien er niet bij. En ik ben bang dat dus trio er vrijdag misschien ook niet bij is, want die hebben dat liedje van Björn en Mieke geschreven, hè. Dus we hopen, we doen dat ze het goed gaan doen, maar nou wel vinden we dat ze het geweldig hebben gedaan. Dus echt Kieke, IJzerstein, bedankt. Nou, dat hebben we goed gemikt. Hey, Pielhazen, Pielhazinnen, hier achter mij staat al het een en ander opgebouwd. Sinds vorig jaar hebben wij besloten om het trio van het jaar 5 minuten tijd te geven hier op de bühne bij Circus Muk. Nou, dit jaar doen we dat voor de tweede keer, dus we mogen inmiddels spreken van een heuse vastelavondstraditie. Dus dit jaar, ook nou weer, gaan ze zich aan Olly presenteren. De 5 minuten van het trio. Hier komen ze. En dan is het nou tijd voor wat rust. Het moment dat het prinselijk trio zich op gepaste wijze presenteert. En Olly vertelt over het gevoel van vastelavond. En hoe zij dat beleven in deze prachtige gebouw. Ja, dat zal allemaal wel, maar dat gaan we vanavond niet doen. Pielhazen en Pielhazinnen van Rooi! Had ik hier een keer Pielhazen en Pielhazinnen van Rooi! Oh, lekker, hè? Lekker. Nee, het thema is showbiz, vandaar de trappen. Dus we gaan samen met Olly een spelletje spelen. Van harte welkom bij de Rooise Stutterballenkraam. Ja, de Rooise Stutterballenkraam. Leon, leg het de mensen eens even uit. Ja, luister mensen. Jullie hebben allemaal net bij binnenkomst door de pauze allemaal een gele, een groene of een rode bal gekregen, of niet? Laat het eens even zien allemaal. Kijk of straks zien. Nog niet gooien. Zien, ja. Ik werk met kinderen op school. Luisteren is lastig. Luisteren. Van wie was hij? Van wie? Ga staan. Ik zie daar iemand zonder een man. Niemand durft nou te staan, maar. Maar ik weet dat hij van nou is. Alsjeblieft. Goed. Jullie hebben die bal en we gaan straks even een geluid laten horen. Maar pas bij dat geluid in het liedje. En dat is dit geluid. Dan is het de bedoeling dat die ballen onze kant op komen. Jules. Dat klopt, want wij hebben dadelijk alle drie een grote zak voor ons. En dan
Gewoon weer... Ja, dat is de bedoeling dat wij de bal proberen op te vangen. Maar jullie moeten wel een beetje mikken, want anders wordt het heel lastig. Hoe meer ballen in de zak, hoe meer punten. En dat is wel belangrijk voor de zalencompetitie. De zaalcompetitie. Zaalcompetitie. Ja, de zaalcompetitie. Bij elke mukavond werd het aantal opgevangen ballen zorgvuldig geteld onder toeziend oog van de notaris. Dat werd er dan mooi bijgehouden in de zaalcompetitie. De zaal met de meeste ballen het de Muk Stuterballenkrom zaalcompetitie gewonnen. Ja, nou. Dus wel even luisteren mensen. Pas als in een liedje dit geluid komt, dan meneer Muddenpas gooien. Ja, heel goed. Zullen we dat doen dan? Als je beter denkt te gooien als je stutter me nog gaat staan. Dat mag erbij, hè? Dat mag wel, hè? Dus wij stonden door in de Schouwburg. Al die mensen een bal in de hand. Laat ze nog eens even zien. Wat zijn die balletjes? Laat ze zien. Ja. Allemaal in de aanslag. En wij maar springen. Hun grote zak voor ons. Maar wat er toen gebeurde, dat kan je niet. Nog even wachten. Niet normaal. De hele zaal. Bovenop wat? De ganshal. Stuterbal. Ja. Gooien met die ballen. Is dit alles? Ja, ik heb het. Ja, jongens. Ja, zeker. Ja. Stuterbal. Ja, ik niet denken. Ja, we hebben ze wel. Ja, we hebben tegen Telegram met. Jongens. Ja, die staan te laat. Ja. 2 punten. Hoppa. Goed. En ik wil even weten. Roel, hoeveel had jij in over zak? Ik denk... 2? 2, 4, 6, 8, 10. Ik heb 10. Ik heb er 5. Nou, wat een actie. Nou, Nou, kijk. De notaris gaat natuurlijk even tellen, want dat moet allemaal heel officieel. Maar wij kunnen jullie natuurlijk niet wegsturen met lege handen. Dus hebben we een prijs. Inderdaad, net wat gezegd. We kunnen jullie natuurlijk niet met lege handen naar huis sturen. Daarom voor de hele zaal 1 blik knakvocht. Met een waarde van... Dat is aangegeven. Even kijken. Jazeker. Een blik knakvocht, en dat zal ik eens uitleggen. Dat is een blik knakworsten zonder de worsten. En die moet je echt met z'n allen delen, dus je moet hem even rond laten gaan. Of dat je afspreekt dat je ieder op de andere dag dat ding op de schouw kunt zetten. Dat lijkt me wel een verstandig plan. Ondertussen gaat de uitslag straks op Facebook en hier in de foyer komt dat hangen. Wij gaan even zo ballen rapen, denk ik. En wij wensen jullie een hele super vette, stutterende vastelovend. En dat dat gaat lukken, dat weet ik zeker. Wet! Middels aan de knoppen is rooi niet meer te stoppen. Vastelovend samen.
Ja, Pielhazen en Pielezinnen, wij zien helaas alweer aan het einde gekomen van een, denk ik, dat ik dat wel mag zeggen, een prachtige circusmuk. Maar wij gaan hier afsluiten met nog een prachtig liedje. En dat wordt gebracht door de Kels, je ziet ze al staan, uit IJsselstein. Hier zien ze nog een keer john@wim.tl. Ieder jaar maken wij ons klaar. Van de Piel tot de Maat, vervastenavond. De vorst, prins en raad, verenigd in de vorstenraad. Met elkaar maken wij de vastenavond. Of vriendenclub, overal door verbindt de vastenavond. Lach en een troon, de traditie blijft bestaan. Dat gevoel, ja dat heet een vastenavond. 3 dagen per jaar. Ja, Pielhazen en Pielezinnen, we zijn aangekomen bij het einde van Circusmuk. En we hopen dat jullie allemaal ontzettend genoten hebben. Vanaf deze plaats wil ik nog hier gewoon
applaus voor de hoofdrolspelers van vanavond. En dat zien al onze artiesten. En ik wil ook hier een groot applaus voor de jongens en meisjes daarboven in de bank die hier Circus Muk muzikaal begeleid hebben. Zoetjes aan! En dan zeg ik ook dankjewel tegen alle jongens en meisjes die achter de schermen hebben metgeholpen. Maar bovenal zeg ik dankjewel tegen de jongens en de meisjes achter in die rode jassen. De mensen die dit festijn ieder jaar mogelijk maken als eigen commissie Circus Muk. Vanaf deze plaats wens ik jullie allemaal een bierstig mooie vastelavond. We gaan dadelijk nog een klein feestje maken boven in de zaal. Misschien dat we elkaar doorzien en anders zien we elkaar in het veld. Mensen, vastelavond samen.